Check maar op dragonsden.kro.nl. En hier is hij dan, de nieuwe Joop van den Ende. Oh, niet? Want je gaat de musical business in. Je hebt een musical, ga je produceren, wil je er geld voor ophalen. Ja. Waarom ben je niet de nieuwe Joop van den Ende? Omdat Joop toch wel een man is die heel erg in de hoogte staat. En daar wil ik me nog niet mee mijten. Ben je misschien de nieuwe Albert Verlinde dan? Dat wel. Dat wel? Dat wel. Maar over een paar jaar ben ik misschien wel de nieuwe Joop van den Ende. Ah, dus je begint als Albert Verlinde en dan schakel je door naar Joop van den Ende? Ja. Nou, dat vind ik een hele mooie stap. Eugène, ga je best doen. Dankjewel. Mijn naam is Eugène Jans. Ik heb een eigen productiebedrijf, Blue Moon Productions. En met het bedrijf willen wij een nieuw geschreven musical in Nederland op de planken brengen. Supermodel, de musical. Dat deze musical ontzettend veel media-aandacht kan krijgen, dat staat als een paal boven water. Want er is op dit moment niets wat zoveel aanspreekt als de modellen- en modewereld. Ook de locatie waar wij gaan spelen is een unieke locatie. Dit is namelijk in het hartje van Amsterdam, midden op de Dam, in de theaterzaal van het Grand Hotel Krasnapolsky. Om dit project te realiseren vragen wij een investering van 150.000 euro. Op uw investering bieden wij een aandeel van 25% op de winst. Ik zou jullie graag willen voorstellen aan mijn partner. Dat is Robert van der Waal. Robert is de financiële man bij ons. En ik kan u alles vertellen over de cijfertjes en dingetjes. Wat is uw eerste impressie? Ik ben met stomheid geslagen. Ik zou niet meer weten wat ik zou moeten vragen. Maar dan heb ik gelukkig altijd Anne-Marie bij me. Anne-Marie, ten einde raad. Vertel maar. Wat is jouw achtergrond? Mijn achtergrond. Ik heb zelf in musicals gespeeld. Ik heb een musicalopleiding gedaan. Ik heb in Amsterdam gestudeerd en ik heb in Hamburg gestudeerd, ook theaterwetenschappen. Ik ben daarna zelf heel veel gaan regisseren en gaan choreograferen. Onder andere in de mode-industrie doe ik heel veel modeshows. Maar een musical op zich heb je nooit gedaan? Ja, ik heb zelf veel van musicals gespeeld. Ja, gespeeld. En ik heb ook verschillende geregisseerd. Een man met kennis en ervaring. Daar houden Dragons dan van. Eugène maakt een goede beurt. Welke artiesten heb je al gecontracteerd? Dat is een moeilijke vraag om die op tv neer te leggen. Omdat we namelijk nog niet de contract hebben ondertekend. Maar ik kan u wel een overzicht laten zien met welke mensen wij de gesprekken hebben gehad en die graag willen. Dus ik kan het u wel laten zien, maar ik laat het op de camera helaas nog niet zien. Oké. Ja? Ja. Maar het zijn aansprekende namen die mee willen doen? Het zijn aansprekelijke namen, ja. Tja, in verband met discretie van de acteurs mogen wij hun namen niet horen. Maar aan de reacties van de draken te zien lijkt het erop dat Eugène een stal met topartiesten in de coulissen klaar heeft staan. Tot zover, toi toi toi. Waarom heb je gekozen voor Krasnapolsky? Ik vind het namelijk een hele moeilijke locatie. Je kunt daar je auto over het algemeen niet kwijt. Ja, er zijn met parkeergarage een paar auto's, maar waarom die locatie? Nou, het ontbreekt allemaal niet. Ik ben het er mee eens dat het inderdaad niet een makkelijke locatie is om te komen. Ze hebben een eigen parkeergarage. We hebben een goede deal met de Bijenkorf, die ernaast staat. Die parkeergarage daarin, als mensen naar de musical komen, betalen ze ook minder voor een parkeerplaats als ze daar gaan staan. Maar omdat het station op 5 minuten loopafstand is het denk ik heel erg toegankelijk voor mensen om naar de show te komen. En we hebben ook de tijden zo afgesteld, het is om 10:30 afgelopen, dus iedereen kan ook gewoon met de trein terug naar huis komen. Wat is jouw totale productiekosten om alle kostuums te maken en om de mensen te betalen? En, de totale voor de boekheid van 150.000 euro nog niet doen. Moet daar niet meer geld in? Ja, daar gaat meer geld in. Buiten de recettes uiteraard, de kaartverkoop. Stoppen we zelf 25.000 euro in het project. En wij gaan meer dan 50.000 sponsoring binnenhalen, hopen we. Maar goed, laten we voorzichtig benaderen. De
De winstpotentie is maar heel beperkt. Wat vind je daarvan? Ja, dat valt altijd heel moeilijk in te schatten. Want er zijn enorme succesmusicals die elke avond uitverkocht zijn. Als wij daarbij gaan horen, dan maken we buiten de return on investment van 150.000... maken we nog 350.000 winst. Nou, ik kan me alleen herinneren verhalen uit de media. Bijvoorbeeld zo'n musical Grace of zo, die 20 miljoen verliest... Ja. Voordat die goed en wel gestart is. Ja. Maar goed, dan gaat het om een theater laten bouwen speciaal. En die musical is wel een paar keer groter dan wat wij nu op de planken gaan zitten. De heren horen thuis in de spotlight en hebben hun rol goed ingestudeerd. Eén minpuntje. Eugène stelt voor een aandeel in de winst van deze musical. Dus niet in toekomstige producties. Jullie hebben een productiemaatschappij die heet Blue Moon. Ja, Blue Moon Productions. Wat zit daar verder in? Wat daar verder in zit? Ja. Gaan wij, laat ik het anders vragen. Gaan wij, als we hier ja zouden zeggen, gaan we dan aandelen krijgen in Blue Moon? Of wordt er iets speciaals opgezet voor deze musical? Dan wordt het voor deze musical. Waarom? Omdat Blue Moon Productions hebben wij opgericht, omdat wij deze musical willen maken. En op dit moment is er geen ander product wat wij als Blue Moon volledig produceren. Als we willen investeren, willen we niet dat doen in een eenmalig project wat misschien succesvol is. En daarna zeggen, nou jongens, hartstikke bedankt. En we gaan er nu een groot succesvol musical productiebedrijf van maken. Waar wij dan niet van mee kunnen profiteren. Ja. Dat lijkt me niet. Dat is denk ik achtergrond, als ik jou een beetje ken, Sjoerd. Ja, nee, misschien staat hier jouw vraag. Misschien staan hier de nieuwe meneer Evelyn van Endo of zo. Je never know. Nee, precies. Ja. Ja. Dus dat zou zomaar kunnen. Dat is eigenlijk wel de bedoeling, want we hebben nog heel veel plannen wat we na Supermodel willen gaan uitbrengen. Maar het is niet de bedoeling dat wij er aan meevechten? Nou, van mij mag ik meedoen. Oké. Okay. Ik vind dit nou wel een mooi project voor de volledige Dragon-bezetting. Kijk, in het ergste geval kunnen we al onze vrienden en kennissen uitnodigen. Die zit de zaal ook vol, dus... George ziet zichzelf al handtekeningen uitdelen op de rode loper. Liefst met zijn zusje en broertjes draken. Nooit eerder stapten de draken gezamenlijk in één investering. Zal dat nu wel gebeuren? Maar wat is de verhaallijn? Wat er gebeurt is, we zien een model, een meisje, Monique. Monique doet een screening voor een auditie. Ze zijn op zoek naar een nieuw gezicht van een nieuw modellenbureau. En Monique wordt ontdekt. Zij wordt het nieuwe topmodel. Dan maken we een sprong in de tijd en we zijn 7 jaar later. En dan blijkt dat Monique op dat modellenbureau werkt. Alleen ze werkt daar achter de schermen. Ze loopt zelf niet meer over de catwalks. Nu komen wij aldoende een stuk erachter wat er in het verleden is gebeurd. Bij de begroting, ik heb daar grote vraagtekens bij of dat inderdaad gaat gebeuren. En dan gaat het heel erg dun worden. Dus ik word heel erg graag door mijn collega's uitgenodigd voor de première. Maar ik ga niet een van die 5 zijn of een van die 3 zijn. Dus ik laat dat graag aan mijn collega's over. Ja, ik zie de verhaallijn niet zo. Ik zie niet dat daar een grote groep mensen geïnteresseerd in is. Ik doe niet mee. Wat jammer nou. Ja, en Arjen en ik komen heel graag op de opening. Het is ook altijd onmogelijk van tevoren om te beoordelen of een musical succesvol gaat worden of niet. Dat hangt van heel veel factoren af. Maar dus aan de andere kant is het wel een leuk creatief proces. En ik vind het wel leuk om daar eens een keer een gokje in te wagen. Maar ik zou willen voorstellen, je 150.000 euro. Ik wil dan wel 50.000 doen. Ik zou dat wel op minimaal 35% willen zetten. Kijk. Maar dan wel op voorwaarde dat we in jouw productiemaatschappij investeren. En dat als dit succesvol wordt en je gaat toekomstige producties doen, dat die natuurlijk ook exclusief in die productiemaatschappij terechtkomen waar wij dan een aandelenbelang in hebben. Ja. Nou, ik moet die ook leuke dingen doen. Ik doe mee. Maar dan inderdaad wel voor die 35%. Henk en George willen wel. Hoe zit het met Willem? Het is ook leuk om af en toe een investering te doen die leuk is. Precies. Ja, met een cultureel, creatief, artistiek, entertainment karakter. Ja. Willem, wat vind je? Nee, dus dan is de deal is dan 150.000, 35%. Ja, 35% in Blue Moon. In Blue Moon. Waarbij we ervan uitgaan dat de begroting hard is. Je hebt geen zin in verhalen van, ja jongens, ik kom er even daar 20 bij en daar 30 bij. Dat gaan we allemaal niet doen. Dus de begroting is hard. Copyrights zijn geregeld. De rechten van de musical zitten ook in de vennootschap. Ja. Ja. We hebben een deal, denk ik, toch? Ja. Ja, als jullie ja zeggen tenminste. Dit is het aanbod. 35% in Blue Moon Productions. Deal. Mooi. Heren. Gefeliciteerd. Dank u wel. U ook van harte. Gefeliciteerd.
Veel succes. Veel succes. We zien elkaar snel. Absoluut. Ja, dat is wel mooi. Dat is leuk. Dat is leuk. Absoluut. Het ging heel erg goed, maar er waren wel een paar dragons. Mm-hmm. Halstarrig. Ik dacht, Annemarie stapt in. Dat had ik dus ook gedacht. Ik dacht, als we iemand over streep kunnen trekken, wordt het Annemarie wel. Ja, waarom niet? Ja, ze gelooft het script niet. Nee. Nou ja, dat is jammer voor haar. Ik denk dat ze heel veel spijt gaat krijgen. Heel goed. Maar mag ze op de première komen? Nu streng zijn, hè? Ergens daar moeten we over gaan. Achteraan, heel goed. Ja.